sterkste man van Limburg, Alexander Monen. Gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Op de hielen gezeten door Enzo Tauro. Jij ook gefeliciteerd. Dankjewel. Ja, het was volgens mij een spannende wedstrijd, of niet? Zeker een spannende wedstrijd, ja. Ja, en het bestond uit verschillende onderdelen. Ja, Kun je even de onderdelen stuk voor stuk benoemen, wat jullie allemaal hebben moeten doen? We zijn begonnen met vrachtwagen trekken. Ja. Daarna hebben we de Viking Press gedaan. Dat is een duwoefening voor de schouders. 120 kilo in een minuut zo vaak mogelijk boven je hoofd duwen. Dus het is bedoeld dat je de armen, dus de elleboogjes op slot gooit, gestrekt. Ja, hoe vaak heb jij dat gedaan? Ik heb hem 9 keer in de minuut. 9 keer en jij? Ik 11. Kijk, Ja. ietsjes meer. Ja, Ja, toch dan ietsjes de meer. terechte winnaar, hè? Ja, ik was hem net even voor, ja. Ja. Daarna hebben we de medley gedaan. Dat is een parcours waar je als eerste zware koffertjes van 120 kilo per stuk moet dragen. Koffertjes? Koffertjes, ja, dat pak je op en dan aan de overkant verplaatsen. 20 meter terug met een juk van 320 kilo. Zo. En tot slot nog 3 keer een tractorband omgooien. En die tractorband is, hoe zwaar? Ja, 380 kilo denk ik. Ja. Jeetje, Mina. Ja. En op die onderdelen heb jij dus het beste gescoord, het hoogste gescoord? Ja, dat waren de eerste 3 onderdelen en die heb ik gewonnen, ja. Ja, en die andere onderdelen? Daarna kregen we een laadrace. 4 verschillende zware objecten. Een postzak van 130 kilo. En een biervat gevuld met zand en water van 100 kilo. Dat soort dingen moesten we dus verplaatsen in zo snel mogelijke tijd. Daarna hebben we een auto opgetild. Op een dikke minuut zo vaak mogelijk. En als toetje hebben we 5 betonnen ballen op een muurtje geplaatst. Mijn god, ja, het is echt topsport hè, wat jullie doen. Ja, want hoe train je daarvoor? Ik bedoel, jij bent pas 21. Ja, 21. Hoe lang ben jij hier al voor aan het trainen? Ik train nu 2 jaar voor sterkste man. Ja. En is dat daarvoor nog in de dagelijks sportschool. of wat moet ik me daarbij voorstellen? Ik train dan? 4 dagen in de week. Ja. En dan op de sportschool en 1 dag in de week op de stal Zwarte Markt. Met Alex. Ja, want hoe hebben jullie elkaar ontmoet? Via de sportschool, ja. Ik woon in Schinveld en hij in Brunsum. En Ja. halverwege daar hebben we een sportschool liggen. En die biedt een heleboel faciliteiten voor ons, zodat we dit ook wel daadwerkelijk kunnen doen. Want vaak ga je naar een sportschool in en dan is het veel cardio en gestuurde apparatuur. Maar wij hebben echt ijzers en losse gewichten. En, Want dit is dus echt een hele aparte manier van trainen. Ja, zonder meer. Ja. Maar kan iedereen een sterke man worden? Of heb je daar toch echt een soort aanleg voor nodig? Ja, je hebt er een aanleg voor nodig. Maar iedereen die het wil, ja, waarom wil het is een weg. Ja. Dus iedereen kan het. Ja. Ja. Oké. Ja, tweede nu, volgend jaar. Ga jij weer meedoen? Ja, zeker weten. En jij, denk je dat je dan... je gaat natuurlijk nu extra hard trainen. Ja, of niet? extra hard trainen en volgend jaar toch nummer 1 te worden. Maar Ja. zit die kans erin? Ik bedoel, jullie schelen in gewicht, schat ik in. Toch? Doe ze gok. Oh, Ik ben niet snel beledigd hoor. Ik heb ook nog wakker. Doe eens een gok. Nee, maar ja, ik denk wel dat jij zwaarder bent dan hij. Ja. Dat sowieso. Ik weet het niet. Ja, ik denk dat jij... Ja, jullie zien er namelijk niet dik uit, maar spieren wegen natuurlijk meer dan vet, toch? Ja. Dat klopt. Ja. Ik schat jou zo op rond de 100? 125. 125. Ja. Dan ben oh jee, wat moeilijk. 125, 105. Ik doe er 10 kilo bij, 15 kilo bij. 140? Ja, doe maar 30 kilo erbij. Echt? Ja. Oké. Want heeft dat er dus mee te maken? Is het hoe zwaarder, hoe sterker? Ja, dus de sterke mansport is niet alleen maar lompe kracht en hoe zwaarder, hoe sterker. Maar ook techniek, conditie en ook snelheid. Dat is echt een totaalpakketje. Dus het hoort allemaal bij elkaar. Je moet ergens die balans zien te vinden. De ene is met 140 kilo op zijn sterkst en als hij 160 kilo weegt, dan is die, dan remt dat weer. Met de andere is het misschien wel andersom. Dus dat is per persoon verschillend. Ja. Ja. En hou je daar door de week ook gewoon rekening mee? Met voeding, met andere dingen die je doet? Ja, we eten gewoon normaal eigenlijk. Wel iets meer dan de rest, maar in principe niet echt gekke dingen in ieder geval. Veel rauw vlees eten of zo? Daar word je sterk van? Een eiwitrijk dieet noem ik het. Ja. Ja. Kijk, ik probeer dus wel niet nog zwaarder te worden. Dus de magere Franse kwark en tonijn en dat soort dingen, dat is dan wel goed om te eten. Maar als je dan echt heel veel vlees moet eten, dat is ook wel, brengt ook wel ongezonde dingen met zich mee. En dat probeer ik een beetje te weren. Maar bijvoorbeeld op zo'n dag van zo'n wedstrijd, wat eet jij dan? Ik heb altijd een potje appelmoes bij me. Een potje appelmoes? Ja, voor de ik denk eerder aan een blikje spinazie of zo, maar een potje dat gaat vooraf in de trainingperiode. Oké. Ja, wat is gewoon snelle suikers, wat banaantjes en wat sportdrank. Oké. Ja. En voor jou, een gemiddelde dag, wat eet jij? Ja, ik eet meestal op mijn werk gewoon boterhammen. En dan staan we thuis gewoon bij mama gewoon eten. En dan meestal voordat je naar bed gaat nog wat boterhammen. En op een wedstrijd eet ik persoonlijk niet veel. Ik krijg het gewoon niet af. Geen potje appelmoes in je achterzak? Nee, dat krijg ik niet. Nee, Nee, dan niks van de ik eet zenuwen? meestal van tevoren een spek met ei.
Ja? En gewoon een broodje tonijn heb ik toevallig gegeten, maar onder de wedstrijd krijg ik zenuwen. Ja. Krijg ik Ja, gewoon want niks daar af. heb je echt last van zenuwen? Ja. En beïnvloedt dat dan ook je kracht als je heel zenuwachtig bent? Dat je van trillen... we zien nu die foto met dat, maar dan moet je toch niet last hebben van trillende armspieren? Nee, maar je hebt wel een beetje een druk op de schouders en je wilt toch presteren en in de wedstrijd blijven. En met zenuwen lukt mij dat wel altijd heel erg goed. Ja, dat je een extra gefocust bent. Ja, Ja. dat geeft je Ja. die focus, die adrenaline, dat geeft het je wel en dat heb je gewoon nodig. Dus een gezonde spanning is gewoon heel belangrijk in een wedstrijd. Ja. Maar kijk, jullie tillen dus echt honderden kilo's. Ik kan me voorstellen dat het gevaarlijk is voor Ja. je gezondheid, voor je spieren. Ja. Is er wel eens iets in spieren geknapt? Nou, het is, kijk, wat wij doen is wel jarenlang opbouwen om tot een bepaald niveau te komen. En de bewegingen, die doen wij dus heel goed verzorgd trainen. En dat zorgt ervoor dat je in zo'n wedstrijd, als het ware, zeg maar, echt gewoon gek kan gaan, die knop om kan zetten. Natuurlijk is het een blessuregevoelige sport. Maar in de 4 jaar dat ik het nu doe, heb ik nog nooit een blessure gehad. In mijn judo-carrière ben ik 5 keer geopereerd geweest. Maar dat is wel Dus, bijzonder, toch? Ja. En jij ook nog Ook tot nu geen... toe nog niks, nee. is Maar ik echt- train nog ja. altijd iets zwaarder dan ik op de wedstrijd zelf Ja? moet doen. Ja, voor mezelf is dat net een beetje extra motivatie. Ja. Ja. Ja, als je dat Ja. onbezonnen doet, ja, dan roep je natuurlijk wel blessuregevoeligheid op je af. Ja. Ja. Ja, en nu volgend jaar is er dus weer de Strongest Man contest. Ja, de sterkste man van Limburg is volgend jaar weer. Tenminste, dat is de bedoeling. Ja. En zijn het dan ieder jaar weer andere onderdelen die eraan toegevoegd worden? Ja, er zijn wel bepaalde basisonderdelen. Zoals, we hebben een sponsor, Flexin, dat is een uitzendbureau in de logistiek. Die hebben een hele mooie truck. Dus die truckpool, die vrachtwagentrekker zit er dan in. En die stenen tillen, die grote betonnen ballen, is enorm spectaculair. Dus het zal Ja. ook weer terugkomen. Ja. Maar daarnaast zal er gevarieerd worden. Ja, Ja. ja. Ja, je bent docent aardrijkskunde, hè? Ja, dat klopt. Dus je hebt weer het respect van je leerlingen afgedwongen. Ja, die vraag krijg ik dus altijd. Maar het antwoord is ook altijd. Eerste 2 weken, dan zijn ze lief, rustig. Denken ze, nou, er staat wel een stevige meneer voor de klas. Daarna kennen ze je een beetje. Ja, dan en denk je, oh, dat is dan zo maakt het lieve. echt niet meer uit. Nee. Nee, dat is het liever ervan af. Maar je bent, ja, ik bedoel, je ziet er inderdaad heel lief uit, maar je bent niet een strenge docent? Als het nodig is, zeker wel, ja. Ja. Ja, dat kan niet. Ik geef veel op het VMBO-les en dan moeten we af en toe politieagentjes spelen. Ja. En wat doe jij voor Ik werk? ben elektricien. Kijk, daar heb je Ja. ook niet heel veel kracht voor nodig, toch? Nee. Want wat vindt de omgeving ervan dat jullie dit doen? Ja, normaal. Ja? De mensen Ze waar ik weten mee dat je omga vinden altijd... dat normaal. Dus Enzo zit 5 dagen in de sportschool, dat is Enzo. Ja. Ja. Ja, goed, als je zegt van een aardrijkskunde docent en sterke man, dan wordt er vaak wel raar naar toch? gekeken. Ja, die combinatie wordt niet snel, die link wordt niet snel gelegd. Maar ja, goed. Ik bedoel, ik leef 1 keer, dus ik doe wat ik enorm leuk vind. Dus ja. Ja. Ik ben wel benieuwd, ik bedoel, als jij je salarisverhoging wil, gaat het Dan jou sla- dat makkelijk af? Tuurlijk, ik sla gewoon met die vuist op tafel en dan... Precies, en je kom krijgt maar. alles wat je wil. Precies, ja. Dank jullie wel dat jullie hier waren en heel veel succes Dankjewel. volgend jaar. Graag En gedaan. ja, draag je titel met verven dit jaar. Dat zou ik zeker doen.